Hey, hallo, wat leuk dat je kijkt naar deze video. Ik ben Jim en dit is Gamer Geeks. Een kanaal waar je de laatste tijd alleen maar de videoversie van de Gamer Geeks podcast hebt kunnen vinden. En dat komt omdat die show kost best wel wat tijd om te maken. En tijd is er verder eigenlijk niet. Ja, tijd om videocontent te maken, want er komen zoveel games uit dit jaar, en zijn er al uitgekomen, dat elke keer als ik een game heb uitgespeeld, waarvan ik denk, deze ga ik reviewen voor GamerGeeks, en dan maak ik notities, ik neem allemaal gameplay materiaal op, en vervolgens zijn er al 15 andere dingen verschenen die ik dan ook wil spelen. Het is een drama wat dat betreft. Mijn backlog stapel is hoger en hoger en hoger, gaat al lang en breed door het dak heen. Het is verschrikkelijk. In de meest first world problems manier hoe je dat woord kan gebruiken. Maar om toch een conclusie te geven aan een aantal games die ik gespeeld heb, in plaats van 6 aparte reviews te maken, doe ik gewoon 1 grote lange video. Dan weet je ook een beetje wat ik vind van een aantal titels. En heb ik toch het idee dat die terabytes aan schijfruimte die dat beeldmateriaal nu inneemt, dat dat nog iets van nut heeft. Dus, een grote review extravaganza. Here we go. De titel waar ik het met je over wil hebben, dat is Metroid Prime Remastered. Eigenlijk de game die deze video tot stand heeft gebracht, want ik was wat dingen aan het opruimen in deze gamergeek ruimte. En toen vond ik, niet geheel toevallig, mijn originele exemplaar van Metroid Prime op de Nintendo GameCube. En toen bedacht ik me, oh ja, ik heb dit jaar natuurlijk ook gewoon Metroid Prime Remastered gespeeld op de Nintendo Switch. Wat magisch was dat! Want als ik 1 ding meteen wil zeggen, is dat Metroid Prime Remastered 1 van de beste games is die ik dit jaar gespeeld heb. Het kan me geen reet schelen dat hij al 20 jaar oud is en dat het om slechts een remaster gaat. Het is nog steeds zo ontzettend goed. En ik weet het, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom is er. Die ben ik ook aan het spelen. Vind ik een fantastische game. Maar dit is een spel, Metroid Prime dan, die je absoluut niet mag missen. Als je hem al hebt gemist op de GameCube en Wii, dan is dit, was al lang het moment geweest dat je hem nu kan spelen. Dus, wat is Metroid Prime? Nou, Metroid Prime is een game die van origine uitkwam op de GameCube in 2002. Ik voel me heel erg oud nu, want ik kreeg dit in 2003, geloof ik. Dus het is ook al 20 jaar geleden sinds dat. Wauw, ik ben oud. Anyway, in Metroid Prime speel je als Samus Aran, een bounty hunter die een noodsignaal oppakt van een ruimtestation waar ze naartoe gaat om te onderzoeken. Vervolgens wordt ze aangevallen door Meta Ridley, de leider van de vijandelijke factie de Space Pirates, en omdat Samus een badass is, gaat ze hem achteraan naar de planeet Talon 4. Vervolgens land je daar ook als speler, ga je naar het first-person perspectief en ga je de planeet ontdekken om te kijken waar Meta Ridley eigenlijk is. En door het verhaal heen kom je erachter dat er op die planeet een bepaalde stof is, genaamd Phazon, die ervoor kan zorgen dat mensen, aliens, wezens veel sterker worden. En nou ja, laten de Space Pirates nou juist van plan zijn om die stof samen met Metroids te combineren, een van de gevaarlijkste schepsels in het universum. Dat is natuurlijk foute boel en dat moet je dus tegen zien te houden. Wat deze game ontzettend bijzonder maakt is dat Talon 4, de planeet waar je je bevindt, echt een plek is waar je je volledig alleen voelt. Ik weet niet hoe ze dat voor elkaar hebben gekregen. Het zijn van die kleine dingen in de sfeer, de muziek, de mysterie. Het is zo ontzettend tof en Talon 4 is dan ook een plek die je heel graag wil ontdekken. En dat ontdekken, dat wordt continu beloond. Er zijn allerlei upgrades die je kan pakken. Je hebt een scan visor, die wordt gebruikt in de gameplay althans, om bijvoorbeeld deuren te openen. Maar je kan er ook allerlei objecten en vijanden mee scannen. Dat is handig, want zo kan je bijvoorbeeld lezen wat zwakheden zijn van monsters. Maar je komt ook achter heel veel achtergrondinformatie. Heel veel lore zit er in de game verstopt. Heel erg tof als je houdt van het verhaal. Je kan het ook een beetje skippen en gewoon naar je mission objective gaan. Iets wat ik overigens best wel aanraad om te doen. Want ja, de game heeft heel veel upgrades. Het is een Metroid game. Dan weet je ook een beetje wat je kan verwachten. Maar tijdens deze playthrough kwam ik er echt wel achter dat de game je eigenlijk natuurlijkerwijs
steeds naar oude locaties toe stuurt. En ik weet nogal van vroeger dat als ik een upgrade haalde, bijvoorbeeld de double jump, wat een upgrade is, dat ik dan vervolgens naar elke kamer ging waar ik al geweest was om te kijken of ik ergens een upgrade kon halen. Dat was een gigantische verspilling van tijd. Moet je niet doen. Je moet gewoon lekker meegaan met de flow van de game. En die flow is zo ontzettend lekker, want Metroid Prime oogt als een first-person shooter, maar wees gewaarschuwd, dat is het niet. Het is echt een 2D Metroid game, maar dan heel toevallig in de derde dimensie. En die derde dimensie werkt ontzettend goed, maar alles als het gaat om het schieten, dat draait om de lock-on mechanic. Ja, je kan gewoon automatisch richten naar vijanden toe. En dat klinkt dan alsof het allemaal veel te makkelijk is, maar dat is het niet hoor. Je moet echt goed ontwijken, je moet de juiste wapens gebruiken tegen bepaalde vijanden. Ze maken er wel echt een uitdaging van. En het is dus niet zo dat alles maar gewoon van het leien dakje gaat. Maar ga dit dus ook echt niet spelen als een normale shooter. Denk niet, al die lock-on, dat is niet voorbij. Ik doe het gewoon zoals Halo. Dat gaat gewoonweg niet werken in de game. Daar is het niet voor gemaakt. En dat maakt niet uit. Het is gewoon net even wat anders. Het is denk ik een soort van bedrog voor je ogen. Als je nu voor het eerst de game ziet en dan denk je, dit is een shooter. Nee. Het is een actiegame die toevallig vanuit het eerste persoonsperspectief gedaan wordt. Maar dit werkt zo ontzettend goed. En ik kan haast mijn vinger er niet opleggen waarom ik Metroid Prime zo ontzettend vermakelijk vind. Maar er zit best wel een tempo in. Er gebeurt echt wel van alles en nog wat. En elke upgrade zorgt weer voor een net wat andere strategie. En dan heb ik het over de nieuwe wapens en gadgets die je unlockt. Niet per se de expansions voor je energy cell of je raketten. Deze remaster op de Nintendo Switch zorgde er ook meteen voor dat deze game voor het eerst in HD te spelen is, wat tof is. En ik moet toch wel zeggen, het is echt een hele goede remaster geworden. Want het is een game dat als je er nu naar kijkt en je hebt het vroeger gespeeld zoals ik, dan denk je misschien, dit is hoe het er vroeger uitzag, maar dan nu in HD, wat mooi. Maar dat is juist het knappe. Er is echt heel veel opgepoetst in deze versie. Bepaalde vijanden hebben andere character models gekregen. Er zijn nieuwe lichteffecten toegevoegd. En er is gewoon overal een likje verf overheen gegaan. En dat is iets wat je niet per se merkt als je de game vroeger gespeeld hebt. Het is een soort van, dit herinner ik me. Maar nee, het is veel mooier dan dat. Maar dan op de positieve manier. Het brengt die nostalgische gevoelens weer terug. Maar heeft allerlei dingen aangepast zonder dat je dat doorhebt als veteraan. En dat is heel knap. Het remasterwerk verdient ook complimenten wat betreft de controls. Zo kan je spelen volgens de oude GameCube-methode. Waarbij de A-knop schieten is. Dat zal heel vreemd zijn voor degene die hem nooit op GameCube gespeeld hebben. Je kan ook de Wii-controls gebruiken, waarbij de Joy-Cons dan eigenlijk daarmee kan je richten. Wat heel erg cool is, want dat was ook op de Wii zo. Maar er is ook een wat modernere control setup in deze remaster die ik ook gebruikt heb. Waardoor het meer bestuurt als een first-person shooter. Dus met één analoge stick loop je en met de andere kijk je rond. Let op, het is geen first-person shooter. Maar zo voelt het in ieder geval wat vertrouwder als je eraan gewend bent. En ook ik heb het op die manier gespeeld en moet zeggen, past ook lekker bij deze game. Dus ja, Metroid Prime, het is geniaal. Ga er gewoon vanuit. Het is een Nintendo meesterwerk. Dit is iets wat je moet spelen als je het nog niet hebt gedaan. Draait fantastisch op Nintendo Switch. Ziet er tof uit. En het is geweldig. Ik wil meer Metroid Prime. Ik wil graag 2, ik wil 3 en ik wil nu Metroid Prime 4 spelen als dat kan. Kan nog niet, want het is er nog niet op het moment van opnemen. Maar echt heel erg goed. Als je het gemist hebt, alsjeblieft, pak dit op. Het is geweldig. Atomic Heart was een hele interessante game om doorheen te spelen. Dit is een game gemaakt door Mantfish en het is een first-person shooter. Het is een first-person shooter dat als je ernaar kijkt en je bent bekend met Bioshock, dat je meteen wel doorhebt, oh, dit probeert Bioshock te zijn. En dat is hartstikke waar. Het eerste uur van de game ben je eigenlijk alleen maar aan het rondlopen door een grote stad waarin feest gevierd wordt. Wat heel erg doet denken aan Bioshock Infinite, waarin je door Columbia heen ging en daar was een festival gaande. En iedereen liep daar rond, er was in een feeststemming en daarna gaat alles naar de kloten bij wijze van. Of in het geval van Bioshock Infinite moet jij op de vlucht, waardoor iedereen
jou opjaagt. In Atomic Heart is dat niet zo. In Atomic Heart speel je als een personage die goed bevriend is met een aantal hele invloedrijke mensen in een alternatief Rusland. Of alternatieve Sovjet-Unie moet ik eigenlijk zeggen. In deze wereld gaat er een nieuw programma online. De Collective 2.0. Want robots zijn de gewoonste zaak van de wereld in deze alternatieve versie van onze planeet. En Collective 2.0 zorgt ervoor dat alle breinen van mensen gelinkt zijn aan één groot netwerk. Dat klinkt als iets wat niemand zou willen, in de echte wereld niet, maar in deze alternatieve versie wel. En je komt er natuurlijk achter dat daar iets niet goed zit. Je wordt naar een aparte sector gestuurd, daar waar alle robots die normaal huishoudelijke zaken opknappen ineens wapens hebben en gewelddadig tegen je doen. En mensen zijn uitgeroeid. Wat? Nou, dat ga jij dus uitvogelen als jouw personage. En ik ben daar helemaal voor in. Een Bioshock-achtige storyline, mysteries, intriges. Heel erg vet. Als je het goed uitvoert, en dat is waar Atomic Heart keihard op zijn bek gaat. Wat ik al zei, het probeert zo wanhopig Bioshock te zijn, met invloeden van andere games, waar ik zo op terugkom, maar mislukt daar gewoon heel erg in. En ik denk dat een groot probleem als het gaat om de verhaallijn jouw hoofdpersonage is. Ik weet niet eens meer hoe die guy heet, moet je nagaan. Ik weet alleen maar dat hij ongepast allerlei rages heeft. En ik weet dat ik dat soms ook heb. Ik word boos op videogames. Maar deze gast wordt echt, die gaat ineens uit het niet schelden. Wordt ineens boos tegen allerlei mensen en robots. Zonder dat dat nut heeft. Er is bijvoorbeeld een scène in een trein. Je moet een monorail moet je pakken. Een trein, whatever. Openbaar vervoermiddel. En als personage spreek je dan zo'n robot aan. En je hebt al verschillende dialoogkeuzes, maar het wordt elke keer wel een bepaalde kant op gestuurd. Dus die robot zegt, hé, je moet een ticket hebben. En dan denk ik, ja natuurlijk, ik bedoel, de wereld is naar de kloten. Weet die robot veel? Die denkt gewoon, ticket, alstublieft. Daar is hij voor geprogrammeerd. En in plaats van dat je als hoofdpersonage dan denkt, oké, ik moet een ticket vinden. Prima. Ik ben zo terug, zeg je dan tegen die robot. Ga nergens heen. Nee, wat doet hij? Hij gaat F-bombs droppen en hij wordt helemaal boos. Hij gaat helemaal, wat ben je voor piece of scrap? Blablabla. En ik zat daar echt achter mijn scherm van, bro, ik bedoel, kom op. Je weet toch zelf ook weer wel dat dit niet echt handig is om dit nu te doen. Want voor hetzelfde geld denkt die robot, system malfunction, deze trein rijdt helemaal niet meer. En dat doet hij dus ook tegen bepaalde personages en ook vooral tegen andere robots. Hij probeert continu een soort van programmering te omzeilen. Terwijl deze mensen wonen al weet ik hoe lang met dit soort robots. Dus je zou denken dat je weet hoe ze werken? Hè? Later in het verhaal proberen ze ook allemaal plot twists erin te duwen die niet echt logisch zijn. Vaak komen de dood van personages komen vaak uit het niets. En bepaalde allianties gaan, komen en gaan. Het is gewoon allemaal rommel wat dat betreft. En dat zou niet zo'n groot probleem zijn als de game niet heel veel nadruk daarop zou leggen. Want het verhaal wordt echt in je gezicht geduwd. Maar hoe zit het dan met de gameplay? Want het verhaal kan dan misschien niet zo goed zijn in een first-person shooter. Maar als de combat en gameplay tof is, dan is dat helemaal prima, toch? Ja, dit is heel erg gemixt wat mij betreft. Want er zijn dus levels in dungeons of in ondergrondse faciliteiten. En er zijn levels in een open wereld. Waarin je een heel groot gebied hebt. Daar ga je op een gegeven moment wel verder van, als je verder gaat in het spel. Maar dat is echt heel groot en open en heel erg verlaten. Dat doet heel erg denken op de een of andere gekke manier aan Fallout. En de gameplay ook, want er zijn heel veel gameplay mechanieken aanwezig. Waarbij je upgrades kan doen op je wapens. Je kan allerlei resources kan je verzamelen. Je hebt een healing items. En dat kan je allemaal in een inventory stoppen. En dat kan je ook in een soort van hoe noem je dat, zo'n cache kan je dat stoppen. En dan kan je daar terug gaan. Dan kan je dat healing item meenemen. Het voelt op de een of andere manier heel erg Fallout. Wat echt een soort van disconnect is. Alleen de gameplay zelf is niet strak. En ook dat voelt heel erg Fallout. Fallout is een schietgame. Maar het schieten voelt niet supergoed ofzo. Het is prima. Het werkt. Maar daar is dan ook alles mee gezegd. Weet je, het is geen Doom. Het is geen Quake. Zeker geen Call of Duty. Het doet het. Maar daar is dan ook alles mee gezegd. En datzelfde heb ik een beetje met Atomic Heart. Er zijn zeker wel wapens die tof zijn om te gebruiken. En er zijn zeker ook wel vijanden die tof zijn om tegen te vechten. Maar
al met al, ik hou er ook niet zo van om continu tegen robots te schieten. Ik weet niet wat het is, maar vaak zijn robots irritante vijanden. En dat is hier ook zo. Er zijn gewoon vijanden die echt heel erg irritant zijn. Maar de game probeert te veel te doen. Want naast wapens, zoals pistolen, shotguns, heb je ook plasmids uit Bioshock. Dat je gasten electrobolt kan doen en zo. Daarnaast heb je ook melee combat, die heel erg doet denken aan Dying Light. Dus je hebt schiet gameplay quasi Fallout. Dan heb je plasmids uit Bioshock. En dan heb je melee combat uit Dying Light. Like, wat gebeurt hier allemaal? En als je een paar dingen heel erg goed doet in een game, dan is dat al prima. Atomic Heart probeert heel veel dingen te doen, maar doet heel veel dingen slordig. En dat is echt heel jammer. De ondergrondse ruimtes ook waar je naartoe gaat. Het doet aan de ene kant ook een beetje denken aan Fallout met de verschillende vaults. Maar sommige hebben allemaal van die gekke puzzels waar je dan een item naartoe moet, ergens naartoe moet brengen. En dat powert dan een deur, maar dan kan je weer niet door die andere deur. Dan moet je daar weer wat voor pakken. Wel geinig, dat soort puzzelelementen. Doet mij dan weer een beetje denken aan Portal. Althans, de sfeer die ze daarin proberen mee te geven. Met sarcastische reclamefilmpjes her en der. En soms is er een robot die commentaar tegen je geeft. A la GLaDOS uit Portal. Maar ook dat, niet zo goed uitgewerkt. Maar is de game dan slecht? Nee, niet per se. Want het is niet alsof alles verschrikkelijk is uitgevoerd. Met name de combinatie van alles bij elkaar. Dat is een rommel. En er zijn gewoon elementen in de game die niet goed werken. Maar als je even geen connectie hebt met bepaalde elementen, bijvoorbeeld als het verhaal even zijn mond houdt, en je zit een beetje in de flow van de game, en je kan kijken naar de prachtige beelden, want als Atomic Heart iets mee heeft, dan zijn het de graphics, want die zijn mooi, prachtig zelfs. Dan kan de game echt wel met je klikken. Het zijn alleen momenten dat de game klikt, en niet per se de gehele ervaring. Althans, dat had ik. Ik heb Atomic Heart op Game Pass gespeeld en ik denk ook dat het een perfecte game daarvoor is. Het is niet een game waar je €60 aan moet uitgeven. Het is een game die je in een Steam sale of inderdaad op Game Pass gerust kan oppakken. Verwacht gewoon niet het allerbeste. Verwacht een mengelmoes aan inspiraties met vleugjes van veel plezier, zeker. Maar ook frustraties her en der. Ha, Hogwarts Legacy. Een game waar echt ontzettend veel over gezegd is. En die ik helemaal heb uitgespeeld. En daar echt heel erg van genoten heb. Hogwarts Legacy is een game waar ik altijd al van had gedroomd. En sinds dat de films ermee ophielden, vroeg ik me af, waarom doet niemand een big budget open world Harry Potter game? Het geld ligt voor het oprapen, bij wijze van. Waarom het ook zo lang heeft geduurd, zal mij nog voor altijd een raadsel blijven. Maar het is er nu dan, Hogwarts Legacy. En ik moet zeggen dat deze game echt heeft gedaan wat het had willen doen. Missie geslaagd op alle fronten. Ik denk dat Avalanche en Warner Brothers echt bijna al het goede hebben gedaan in deze game wat ze hadden kunnen doen. Waar het niet dat het niet per se vernieuwend is als het gaat om zijn game design. Want Hogwarts Legacy is een open world game. En een open world game zoals je die al heel veel hebt gezien. Zoals bij Assassin's Creed. Zoals bij eigenlijk elke Ubisoft game. Maar ook Ghost of Tsushima. Een beetje al die elementen zitten erin. Je hebt een wereld. Daar zijn allemaal sidequests en storyquests en zijactiviteiten die je kan doen. En dat doe je in dit geval als een leerling van Zwijnstein van Hogwarts. En wat maakt Hogwarts Legacy dan bijzonder? Nou, de gameplay is het niet per se. Maar het is die saus die er overheen is gegoten. Die Harry Potter saus die we veel te weinig hebben gezien in videogames wat mij betreft. En die hier zo ontzettend goed is uitgevoerd. Want dit is een game dat als je liefhebber bent van de Harry Potter franchise, nou, dan word je nostalgie wordt 100% aangesproken. Het is ook echt gericht op mensen zoals ik. Ik was 11 toen de eerste film uitkwam. Ik heb ze allemaal gezien. Ik heb een aantal van de boeken gelezen. Niet allemaal. Maar I love Harry Potter. Weet je wel. Ik quote bepaalde personages nog dagelijks. Weet je wel. Het is geweldig. En de manier hoe ze dat hier in die game hebben gestopt, dat is fantastisch. Met uitzondering van een paar dingen. Maar laat ik eerst de positieve dingen benoemen. Allereerst hoe de game eruit ziet. Dit is de digitale versie van Zwijnstein. En het is zo ontzettend mooi. Ze hebben echt de filmversie gepakt van Hogwarts. Dus ook een paar locaties die bijvoorbeeld in latere films zijn geïntroduceerd, zitten hierin verwerkt.
Denk bijvoorbeeld aan de brug die in Prisoner of Azkaban erbij kwam. Of het haventje waar er iets gebeurt met Professor Snape. Ik wil niet alles spoilen, maar daar gebeurt iets. Ook die locatie, je kan alles gewoon bezoeken in en rondom Hogwarts. Natuurlijk hebben ze wel wat vrijheden gehad als het gaat om het Verboden Bos. En om Hogsmeade, een dorpje in de buurt van Zwijnstein. Maar het voelt heel erg trouw. Het voelt heel erg van, oh ja, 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 dit is het. Dit is hoe het ongetwijfeld is geweest toen. Want deze game speelt zich af 100 jaar voor de Harry Potter films. En dat is ook een slimme zet wat mij betreft. Want zo kan je een heel eigen verhaal kan je doen. Er is niks met Voldemort, niks met fucking Grindelwald, niks van dat. Weet je wel, het is een eigen, op zichzelf staand verhaal die gevolgen kan hebben voor de Wizarding World. Wat heel erg cool is, want dan kunnen ze daar bijvoorbeeld weer vervolgen op maken. Het is natuurlijk wel zo dat ik bang ben dat ze ergens in het vervolg een keer Grindelwald erbij gaan halen of zo. Ik hoop persoonlijk van niet, maar whatever. Deze game heeft een tof verhaal. Het snapt echt wat een goed Harry Potter verhaal inhoudt. En just runs with it. Ik hou ervan. Het is echt heel erg tof. Het gaat om ancient magic. En dat jij als leerling op de een of andere manier toegang hebt tot die ancient magic. En dat is wat heel veel Harry Potter verhalen doen. Het stelt vragen. Waar ligt de Philosopher's Stone? Hoe opent de Chamber of Secrets? Wat wil Sirius Black? Wie heeft de naam van Harry Potter in de Goblet of Fire gedaan? Dat soort dingen. Het is heel simpel. Het is een heel simpel, simpele opzet. Stel een vraag waar iedereen mee bezig is. En dat is hier ook zo. Nou zijn niet alle leerlingen van Zwijnstein bezig met de vraag, wat is deze ancient magic? Maar jij als character wel, en de professor die jou begeleidt, Professor Fig, is dat ook. Dus dat houdt zichzelf heel erg in stand, and I love it. Wat doet het verder nog heel erg goed? De soundtrack is geweldig. Als je bepaalde items vindt, dan hoor je het Hogwarts-deuntje van John Williams hoor je dan voorbij komen. Maar het heeft ook eigen werk die ontzettend cool is. Hogsmeade, de tune van Hogsmeade, is een banger. Maar als ik dan kritiek moet leveren op Hogwarts Legacy, dan heeft dat te maken met A, kleine beetjes in het verhaal. Er zijn namelijk een aantal personages die om wat voor reden dan ook dezelfde namen hebben als personages uit Harry Potter. Dus er is een leraar die heet Professor Weasley en er is de director van de school, de headmaster, dat is Professor Black. En ik weet echt niet waarom dat zo is. Dat is alleen maar zo dat er een herkenbare naam ergens op Zwijnstein rondloopt, maar dat is helemaal niet nodig. Dat is echt niet nodig. Een random leerling die misschien ergens een bekende achternaam heeft, dat is grappig. Dat het wat belangrijkere personages zijn, was voor mij echt niet nodig. En wat ik al zei, qua gameplay blijft het heel erg aan de oppervlakte. Je kan verschillende spreuken leren, die hebben ook bepaalde functies. Er zijn een paar puzzels die je met de omgeving moet doen. Wingardium Leviosa, dit object daarnaar. Er zijn allerlei open world plekken waar je naartoe kan gaan en bepaalde puzzels kan je alleen maar oplossen als je bepaalde spreuken hebt geleerd. Dus het is wat dat betreft een heel standaard formule die goed is uitgewerkt, maar het gaat nooit echt de diepte in. Het is wel heel tof om de bekende spreuken uit Harry Potter te leren, zeker bepaalde dodelijke spreuken. en het is cool dat je als personage ook een beetje invloed hebt op het verhaal her en der, maar het blijft allemaal redelijk aan de oppervlakte. En dat is voor het merendeel niet erg, want de combat is eigenlijk verrassend tof. Je kan echt wel veel dingen doen. Ik bedoel, de verschillende spreuken zorgen al voor variatie. Maar je kan ook dodge rollen, je kan potions inzetten om jezelf tijdelijk te buffen. Of je hebt zelfs dat je bepaalde planten op de battlefield kan gooien om je te helpen. De mandrakes bijvoorbeeld die iedereen stunnen. Dat is heel erg cool, dat is tof. Maar bij bepaalde mechanieken hadden ze wat dieper kunnen gaan. Bijvoorbeeld bij het brouwen van drankjes. Dat is een groot onderdeel in het Harry Potter universum. En tijdens de eerste potions class krijg je dan ook een hint naar dat het echt wel cool kan worden. Dat je een soort minigame moet doen om bepaalde potions te brouwen. Maar je doet dat echt alleen maar tijdens de eerste keer potions brouwen. Daarna is het gewoon, brouw dit. En het duurt 15 minuten voordat het drankje klaar is. En dan kan je terugkomen naar jouw Room of Requirement. Wat een beetje jouw uitvalbasis is. Daar waar je allemaal dingen kan neerzetten om planten te groeien en potions te brouwen. En waar je beesten op kan vangen. En ook hier, dit is zo oppervlakkig. Je kan dus allemaal beesten houden. Een beetje zoals de Chao Garden in Sonic Games. Die droppen dan bepaalde ingrediënten die je dan weer kan gebruiken voor potions. Of voor het upgraden van je kleding. Wat jouw armor is in dit geval. En dat is heel cool.
Alleen het is altijd hetzelfde. Elk beest moet even geaaid worden met een borstel. En elk beest moet brokjes krijgen. Dat is het. Er zijn geen speciale dingen die bepaalde beesten moeten hebben om voor ze te kunnen zorgen. En dat is gaar. Waarom kon dat niet net wat dieper? Waarom kon daar net niet even iets meer in zitten? Ik bedoel, er zit al heel veel in de game. Dus misschien is dit iets voor een vervolg. Maar ik vond het wel jammer dat dat zo oppervlakkig bleef. Maar eerlijk is eerlijk, ik ben dan wel een beetje in de klaagmode aan het gaan. Want Hogwarts Legacy heeft echt heel veel. Er is heel veel te doen in de wereld. De Room of Requirement kan je allemaal aanpassen. Het uiterlijk kan je helemaal veranderen als je dat wil. Het is echt heel erg cool. Er is heel veel zijcontent. Zoveel eigenlijk dat ik niet alles heb gedaan. Volgens mij zit ik op 95% of zo van de game. Wat ik al zei, het verhaal is tof. De combat is verrassend leuk. Het is een hele toffe game. Als je van Harry Potter houdt. Want ik denk dat als je niet zozeer verliefd bent op dat sausje, dat je dan denkt, ja, dit is het meest standaard stukje vlees wat ik ooit heb gegeten als het gaat om open world games. Ik bedoel, de saus, die Harry Potter saus, maakt het echt een heel erg tof gerecht. Dus als je er een beetje van bent, van Harry Potter, en je hebt Hogwarts Legacy niet gespeeld, wat? Ga dat doen, want het is hartstikke de moeite waard. Have a Nice Death is een game waar je waarschijnlijk nog niet veel van hebt gehoord. Het kan zijn dat dit de eerste keer is dat je de game ziet en dat je er iemand over hoort vertellen. Nou, bij deze. Het is een roguelike game die uitgebracht is door Gearbox. Het is een game die mij vooral heel erg opviel door zijn hele leuke artstyle. Ik bedoel, kijk naar de game. Het is heel erg vrolijk. Het doet me heel erg denken aan een mengeling tussen Hollow Knight en Tim Burton's A Nightmare Before Christmas. Ik denk ook dat dat echt wel een beetje de strekking is. En de opzet is ook wel heel erg geinig. Je speelt hier als Death, de CEO van een bedrijf genaamd The Afterlife. Wat dus een soort kantoorversie is van het hiernamaals. Als CEO van dit hele bedrijf ben je het een beetje zat. Dat iedereen maar een beetje zijn eigen gang gaat. Je dreigt in een burn-out te raken en dus besluit je om er wat aan te gaan doen. En de medewerkers die hun werk niet goed doen, even goed op hun plaats te zetten. Ja, het klinkt als een bizarre setup en het is ook een game die heel erg gaat over kantoorleven en over dat sommige mensen dreigen om in opstand te komen, dat anderen gewoon weg het werk weigeren te doen, dat sommigen alleen maar bij het koffiezetapparaat hangen. Het is eigenlijk best wel geinig in die zin en ook hoe het geschreven is en de charme van de personages. Dat is iets wat meteen eruit schiet in de positieve zin van het woord. Have a Nice Death is een roguelike game, wat inhoudt dat als je begint met spelen, je dus bij level 1, wereld 1 begint. Maar als je doodgaat, ook al ben je in wereld 3, moet je weer beginnen bij wereld 1, level 1. En ook als je gewoon weg opnieuw een potje start. Tijdens het spelen van een zogeheten run kan je upgrades verzamelen. Dit kunnen zijn nieuwe wapens, maar dit kan ook zijn een passieve upgrade, zoals extra schade voor bepaalde type aanvallen of bepaalde type wapens of extra health en dat soort dingen. Dit is allemaal een principe die we inmiddels kennen. Een aantal hele populaire games zijn roguelikes. Denk aan Dead Cells en denk aan Hades. Wat, dan heb je het ook wel meteen een beetje over de crème de la crème van roguelike games. En ik moet helaas zeggen dat Have a Nice Death daar niet echt komt. Althans niet op dat niveau. En dat is heel erg jammer en dat heeft te maken met een aantal sleutelissues. En ik denk dat het level design er daar eentje van is. Vaak worden deze ook willekeurig gegenereerd. Dan worden levels gemaakt uit een aantal kamers, die dan van tevoren wel door ontwikkelaars goed in elkaar zijn gezet. Met bepaalde type vijanden her en der. En hier is dan een secret. En hier ligt dan een upgrade. Etcetera, etcetera, etcetera. Maar in Have a Nice Death lijkt dat niet echt aanwezig te zijn. Heel veel levels voelen hetzelfde of zijn gewoonweg hetzelfde als je opnieuw gaat spelen. Maar er is ook helemaal niks in deze levels wat het interessant maakt. Het zijn allemaal 2D vlakken, daar loop je overheen en daar kom je vijanden tegen. En dat is het. Er is zelden echt iets van een lavapoel waar je overheen moet springen of dat het zorgt voor een andere type confrontatie. Ja, soms word je ingesloten en dan komen er een aantal vijanden die spannen dan en die moet je dan verslaan. Maar dat is het. Dat is echt het enige wat ze kunnen bedenken. Ja, soms gaat het level omhoog en omlaag.
Maar daar heb je dan gewoon een magische lift voor. En dat is het. Er is niks van uitdaging. Ik heb ook heel vaak op willekeurige muren zitten slaan. Om te kijken of er toevallig ergens iets van een geheime kamer is of zo. Zou zomaar kunnen. Ik bedoel, meestal zitten dit soort games vol met geheimen. Maar het voelde nooit echt de moeite waard om de gehele kaart in te kleuren, zeg maar. Als je op die knop drukt en je ziet dan de map. En dan zie je ook eigenlijk hoe ontzettend oppervlakkig het level design is. En dit is een groot probleem, omdat ja, de vijanden, ze doen een aanval, jij valt hun aan. En dat is het, ontwijk het en doe het vervolgens. En dan denk je misschien dat deze game daardoor heel makkelijk is, maar dan kom je bij het volgende probleem. En dat is dat de upgrades en de wapens, daar ben je heel erg afhankelijk van. En dat is random, want ook al zijn de vijanden zelf in de levels niet zo sterk, de bossfights zijn dat wel. En zeker als je bij de latere bossfights komt in de game, dan moet je dat patroon heel erg leren kennen. En je moet wapens hebben waarbij je enigszins goed schade kan verrichten. Want anders ben je gewoon de lul. En de lul zijn in een game zoals deze betekent dus, oh, je hebt net 20 minuten gespendeerd aan deze run. Je hebt er eigenlijk niks aan, want er zijn heel weinig permanente unlocks die je kan verdienen in de game. En ook niet zozeer unlocks waarvan je echt denkt, oh, maar als ik dit unlock, dan is dat... Nee, dat zit er niet echt in. Het is allemaal, oh, oké, je krijgt een extra item in de pool, zeg maar, die dan wat extra health herstelt. Oké. Dat is het enthousiasme niveau wat ik had bij het zien van de meeste unlocks. En dat is geen goed nieuws. Dus je bent heel erg afhankelijk van de RNG van de game. En als iets heel erg frustrerend is, dan is het de game spelen. En dan inderdaad na 20 minuten bij een bossfight komen en dan denken, oh ja, deze heb ik nog maar 1 of 2 keer gedaan. Oei, hoe ging deze ook alweer? En dan kom je erachter dat je compleet een underpowered build hebt. Je kan er... Ja, je kan geen deuk in een pakje boter slaan. En je bent de lul. En dan moet je weer 20 minuten lang gaan spelen. Het zit in die zin gewoon niet heel erg goed in elkaar. Zeker niet de vergelijking met de groten van het genre die ik eerder al benoemde. Omdat die juist heel veel permanente unlocks hebben. Elke keer als je daar iets hebt gespeeld in de game, dan hou je er wat aan over voor je volgende poging. En hier had ik dat gewoon helemaal niet. Het is dan ook de enige game in deze video die ik niet officieel heb uitgespeeld. Ik heb heel wat pogingen gedaan op normal. Ik heb heel wat pogingen gedaan op easy. En eigenlijk valt het aantal wel mee. Maar elke poging voelt veel langer dan dat het is. En dan weet je dat je te maken hebt met een game die niet heel erg lekker ligt. En ook als ik op de Steam fora kijk, dan lijkt iedereen het wel een beetje erover eens te zijn dat de game zeker potentie heeft. Met name dankzij zijn fantastische artstijl en animaties. Maar dat het wat betreft gameplay en de manier hoe de balans in elkaar zit, het werkt gewoon niet lekker. Dus het is heel erg jammer om dit te zeggen, maar Have a Nice Death is wel een beetje ten dode opgeschreven. Dead Island 2. Dit is een game waar ik al eerder een video over heb gemaakt. Vlak voordat de game uitkwam heb ik er al mijn eerste impressies over gegeven. Inmiddels heb ik al lang en breed de game uitgespeeld. En wat gek is dat mijn eerste impressies eigenlijk vrijwel gelijk zijn gebleven aan wat ik nu nog steeds van de game vind. Dead Island 2 is een first person zombie game die je in je eentje kan spelen of online met vrienden in co-op. En het is een lang verwacht vervolg, echt waar. Het aantal jaren tussen Dead Island 1 en Dead Island 2 heeft ervoor gezorgd dat de studio die de eerste game maakte inmiddels al Dying Light 1 en Dying Light 2 heeft kunnen maken. Er zijn iets van 4 studio's betrokken geweest bij deze game. Het heeft lang genoeg geduurd, maar hier is die dan. En ik moet zeggen, het is echt wel een hele leuke game geworden. Niet een baanbrekende game. Geen game die op menig nummer 1 positie in Game of the Year zal staan. Maar dat hoeft ook niet altijd. Het kan soms ook gewoon vermakelijk zijn en leuk en dat je daar tevreden mee bent. En dat is zeker de categorie waar Dead Island 2 zich in bevindt. In deze game speel je als 1 van 7 personages die vastzit in Los Angeles. En jouw doel is heel simpel, je moet daar wegwezen. Want er zijn allerlei zombies, dat is natuurlijk foute boel. En er zijn allerlei characters die jou kunnen helpen, of niet, vraagteken, bij het ontsnappen uit Hell A. Zoals de ontwikkelaars en de uitgever
het dan tot hebben omgedoopt. En wat deze game heel erg tof maakt, is de manier hoe jij zombies kan slachten. Ik bedoel, dat lijkt me enigszins logisch, want dat is eigenlijk ook het enige wat de game te bieden heeft. Het is zombies klappen op allerlei manieren zoals jij wilt. Maar dit is echt heel erg cool gedaan. Je hebt zwaarden, knotsen, eigenlijk allerlei type wapens die je kan verzinnen. Er zijn geweren in de game. En al die wapens die hebben een bepaald effect op zombies. Er zijn een categorie slasher wapens. Er zijn een categorie hamerwapens, blunt weapons. En dat doet allemaal verschillende dingen met de zombies. Natuurlijk, er gaat een gezondheidsbalk van 100 naar 0. Maar ook, het is vooral de gore. De manier hoe de zombies erop reageren. Wat deze game niet zozeer uniek maakt, maar heel erg plezant maakt om te spelen. En dat klinkt heel erg luguber, dat is het ook. Maar gewoon de manier hoe het gezicht smelt van een zombie als je een gifwapen gebruikt. Of de manier hoe hun huid eraf gaat als je ze verbrandt. De manier hoe armen eraf vliegen als je een zwaard gebruikt. Het is ontzettend cool gedaan. Het gore-systeem is echt iets wat ze moeten bewaren voor een volgende game. En of dat dan weer een Dead Island is of niet, dat maakt dan even niet uit. Maar dit is echt wel een heel erg cool systeem die ze meer mogen gebruiken. Want het is heel erg vet hoe dat gedaan is. De zombies zelf zijn ook gewoon tof om tegen te vechten. Er zijn allerlei verschillende type zombies. Je hebt daar wel heel veel stereotypen in die we in heel veel zombie games gezien hebben. Maar tijdens het spelen ergerde ik me daar gewoon niet zoveel aan. Het was gewoon heel erg zo van, ah lekker, gaan we weer even daarheen, kijken of we daar een tof wapen kunnen pakken. En oh, daar is toevallig een sidequest, laat ik daar naartoe lopen en laat ik daar wat zombies verrot trappen. Want je krijgt ook als character allerlei verschillende moves en je hebt perk cards waarbij je ook keuzes moet maken met wat voor voordelen jouw character heeft. Dus daar zitten echt wel wat subtiele RPG-systemen in die jouw playthrough net wat anders kunnen maken dan bijvoorbeeld die van jouw vriend online. En dat is het ook gewoon. Het is gewoon fun. Het is onschuldige, doch gewelddadige fun in deze game. Het is geen meesterwerk en dat probeert het ook helemaal niet te zijn. Het verhaal, het is super zwak, maar who gives a shit, weet je wel? Het is niet alsof de game zichzelf uitermate serieus neemt. Het enige wat ik wel echt oprecht slecht vond, dat was de manier hoe de kaart in elkaar zit in het spel. Want je hebt dus allerlei hoofdmissies die het verhaal vorderen. En daarmee unlock je dus ook op een gegeven moment nieuwe gebieden in Los Angeles. Want het is overigens geen open world game. Het is niet alsof je in één keer heel LA hebt om door rond te lopen. Het zijn eigenlijk grotere levels waar je tussendoor switcht. Dus je hebt in het eerste gebied, dat is Beverly Hills. Nou, daar heb je dan bijvoorbeeld in het noorden heb je een in- en uitgang. En aan het zuiden heb je een in- en uitgang. En die leiden dan weer naar twee andere sectoren, om het maar zo te zeggen. Dus het zijn eigenlijk grotere levels waar je doorheen, meerdere malen doorheen kan lopen. Om daar te looten, om daar zombies te slachten vooral. En elk van deze levels heeft dus een map waar je op kan zien waar belangrijke punten liggen. Waar je thuisbasis ligt, waar je bijvoorbeeld wapens kan upgraden en repareren. Waar eventuele quests zitten. En dit systeem is shit. Het is gewoon niet heel erg handig gedaan. Ze proberen van die toeristenkaarten in kaart te brengen letterlijk. Maar het werkt gewoon niet heel lekker. Zeker als het gaat om de sidequests proberen bij te houden. Want ik weet niet wat ze hebben gedaan, maar de sidequests worden dan aangegeven op waar ze zitten. Maar je moet dan eerst een opdracht krijgen van een ander personage die dan weer in een andere sector zit. Het is heel erg verwarrend. En dusdanig verwarrend en frustrerend dat ik daardoor niet alle sidequests heb gedaan. En op een gegeven moment gewoon dacht, weet je wat, ik ga het verhaal uitspelen. En dan ben ik er klaar mee. Dat gezegd te hebben, Dead Island 2 is wel echt ontzettend leuk. Het is echt heel erg leuk als je van zombieslachten houdt. En dat is wat deze game probeerde te doen. Dus wat ik al zei, niet spectaculair, maar wel heel erg leuk. Dus wederom een game dat als je niet bereid bent om de volle map ervoor te betalen, dan is dat ook wederom een sale game. Als er weer een keer een Epic Games sale is, want de game is nog niet op Steam op het moment van opnemen. Maar ook zodra dat gaat gebeuren, gaat er ongetwijfeld wat van de prijs af. En meer dan de moeite waard. Dus Dead Island 2, ja leuk. Helemaal als je het met iemand online kan spelen. Normaliter, als je een compilatie maakt, dan zeg je, hey, last but not least, is in dit geval wel zo. Redfall. Ik heb hem gespeeld. Op PC. Ik heb hem uitgespeeld zelfs.
Ik weet niet waarom, maar dit is zo'n type game wat zo ontzettend slecht is, dat ik gewoon het einde wil zien om te kijken hoe belabberd slecht het wordt. Of er ergens iets van hoop zit, of er ergens iets van inspiratie zit. Want, holy shit, wat is Redfall ongelooflijk slecht. Het is het is een schande, deze game. Waarschijnlijk niet zo erg als The Lord of the Rings Gollum, die ik niet heb gespeeld. Maar, oef, wat een blamage is dit voor Arkane Studios en voor Bethesda. Jeetje, mina, wat slecht dit. Oké, dus wat is Redfall? Het is een first-person shooter waarin je in het stadje Redfall zit. Die wordt overgenomen door vampieren, vampires. Aan zich ook best wel een leuke setup. Geen zombies, maar een keertje vampieren. Er zijn ook allerlei gestoorde mensen die de vampieren volgen. Dus niet alleen maar heb je grote mensen met lange ledematen en hoektanden. Maar je hebt dus ook andere mensen met geweren waar je tegen moet schieten. En ook dit is wederom een game die in je eentje kan spelen of in co-op. En wat echt heel erg schokkend is van deze game, is dat er over bijna niets goed nagedacht is. Bijna niets. De setup alleen al. Kijk, het verhaal is niet zo boeiend. Whatever. Het gaat erover. Je zou zo de vampieren kunnen vervangen met zombies. En dan had je hetzelfde verhaal gehad. En dan met sterke zombies die kunnen zweven. I guess. Whatever. Maar het is weer dat hele stereotype. Er is een wetenschappelijk medisch bedrijf. En daar is iemand die was heel ambitieus. En die had een dochter die bijna doodging. Dus moest hij een middel maken. En dat werd toen een vampierenmiddel. Het verhaal is heel stereotypisch. Dat maakt niet uit. Maar ook de gehele presentatie, man. Deze game heeft geen cutscenes. Deze game heeft PowerPoint presentaties. Ze hebben namelijk cutscenes waarin character models stilstaan. En niet bewegen, dat de camera daar dan een beetje omheen draait. Alsof de ontwikkelaars geen tijd of zin hadden om iets te animeren. Nou kan ik me daar aan zich ook niet zo heel erg aan ergeren. Behalve het feit dat de game al echt heel veel verhaal door je strot wil douwen. Over een plot wat niet heel boeiend is. Maar wel elke keer een cutscene. Of nou ja, een cutscene, een PowerPoint presentatie. Het is echt schandalig slecht. En dat was allemaal ook niet zo erg geweest als de graphics bijvoorbeeld mooi waren. Maar dat zijn ze niet. Het is super stereotypisch cel-shaded graphics die we 7, 8 jaar geleden ook al lang zagen op de Xbox One. Maar dan nou, eigenlijk een beetje hetzelfde niveau. Het is geen hele mooie game. En het zit vol met bugs. Vol met glitches. Vijanden die je niet opmerken. Vijanden die overal doorheen glitchen. Je wapen die niet goed werkt. Zo zitten er wapens in. Die hebben een burst fire. En wat ben jij gewend van first person shooters en een burst fire? Nou, dan klik je één keer op je muis of op je rechter trigger op een controller. En wat gebeurt er dan? Ding ding ding. Dat is een burst. Toch? Dus gewoon ding ding ding. En dat is het. Maar in Redfall. Redfall is uniek. In Redfall moet je de muisknop ingedrukt houden om ting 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 te kunnen doen. Anders doet hij ting. Dat is geen burst fire. Dat is automatisch, maar dan dat hij bij 3 rounds ophoudt. Dat is niet hoe guns werken, game. En dan kan je misschien dat nog verbergen onder het soort mond van, maar dit is een fantasy game, het is niet realistisch. Maar waarom zou je godsam ooit een burst fire wapen dan gebruiken? Sowieso, de hele balans van de wapens is compleet fucked. Ze hebben van die Borderlands-achtige statistieken en rarities. Weet je wel, je hebt common, uncommon, rare, epic en legendary. En ja, de legendary wapens zijn wel cool, die hebben de hogere stats, maar er zijn er zo weinig dat je binnen een paar uur alle type legendaries al hebt gezien. En het enige wat dan overblijft is dat als je een level omhoog gaat, dat je dan een hoger level legendary kan krijgen. Maar ik heb letterlijk gewoon wapens gehad die het gewoon prima deden en die ik voor meer dan 10 levels bij me kon dragen. Dus iets zegt me ook dat alles omtrent de stats en de damage levels en de health levels, dat daar ook iets niet helemaal goed werkt. Of in ieder geval een soort van illusie is van, oh ja, je hebt luck chance in de game. Oké. What the fuck is luck chance? Nergens wordt dat aangegeven. Nergens wordt het uitgelegd. Plus 25% luck chance. Tuurlijk game. Tuurlijk. Het is zo dramatisch. En het is een soort van game die je ziel leegzuigt. Dat je denkt, ja, er is gewoon helemaal niks. Er is niks van inspiratie in deze wereld ook. Redfall is ook een stad. Ja, er staan wat gebouwtjes daar. Er staat een bioscoop daar. Maar niks is goed gedesigned dat het ook bijvoorbeeld te maken heeft met de abilities van jouw personage. Want je speelt als een personage en die heeft een aantal vaardigheden. Een beetje zoals bijvoorbeeld Overwatch. Waarbij één iemand
andere teammates kan healen. Nou, ik speelde als een personage die kon een geestenlift oproepen. En die geestenlift diende eigenlijk als een trampoline. Het is een spectral trampoline eigenlijk. En dan denk je, oké, cool. Dus dan kan je op plekken komen waar andere personages wellicht niet kunnen komen. Nee hoor. Nee. Er is altijd wel een deur of een trap of whatever. En om nou in de lucht te gaan zitten zweven tijdens een gevecht, het biedt eigenlijk niet heel veel voordelen. Niks is gedesigned op elkaar. Dus ja, er zijn vampieren. En de enige twist die daarin zit is dat als zij doodgaan, dan zijn ze nog niet dood. Dan moet je ze door hun hart steken met een steek. Of je moet ze verbranden met een UV-lichtwapen. Wat eigenlijk het enige unieke wapen is in de game. Het dient eigenlijk als een soort laserwapen. En dat ze dan verbranden door het zonlicht. Best wel een cool concept, maar dat is dan ook echt het enige wat ik deze game wil geven. Want voor de rest is het zo ongeïnspireerd als de pest. Het is heel erg slecht. Het is echt... Ja, je wordt leeggezogen, maar dan niet je bloed, maar gewoon puur het plezier in gamen. Redfall is echt een drama. Het heeft niks van de kwaliteiten die Arkane normaal heeft. Ik bedoel, dit is de studio van Dishonored en Prey. Nou, Prey vond ik geweldig. Volgens mij is dit specifiek de studio die Prey heeft gemaakt. Dat was fantastisch. Interessant design, interessant verhaal, toffe characters, toffe abilities die invloed hadden op jouw gameplay. Nou was dat geen online co-op game, maar je zou toch denken dat daar iets van die inspiratie, dat in Redfall zou komen. Maar er is niks. Redfall is pure fucking shite. Het is slecht aan alle kanten. Echt zo'n game die je moet vermijden. Tenzij je echt even kaart wil lachen om slecht game design. Dan kan je hem even opstarten op Game Pass. Maar heel eerlijk, het is de schijfruimte op je Xbox of je PC niet eens waard. Het is zo'n slechte game. En later is ook gebleken uit een artikel van journalist Jason Schreier dat de mensen die betrokken waren bij de ontwikkeling ook deze game helemaal niet wilden maken. En dat merk je gewoon tijdens het spelen. Je merkt gewoon, niemand had zin om dit te maken. De objectives ook. Elke keer als je in een ander gebied komt, het is elke keer hetzelfde. En hetzelfde. En hetzelfde. En ho, nu krijg ik een assault rifle met plus 2 damage. Maar ook plus 25 critical hit chance of zoiets, weet ik veel. Het was echt heel slecht. Ik ben eigenlijk nog verbaasd dat ik nog zo lang over deze game heb kunnen praten. Want het merendeel van het spel, dat verdwijnt gewoon. Een beetje, denk ik, zoals de motivatie van de ontwikkelaars achter deze game. Wat een schande is Redfall. Ga het alsjeblieft niet spelen. Ik heb mijn tijd eraan verspild, zodat jij het niet hoeft te doen. Bij deze ben je gewaarschuwd. Je hoeft dus niet je tanden erin te zetten. Oké, dat waren ze. 6 games die ik dit jaar heb gespeeld. En waarvan ik zeker een review-conclusie kon geven. Van de meeste heb ik genoten. Van sommige wat minder. Maar dat heb je dus allemaal gehoord. Ik wil jou hartstikke bedanken voor het kijken naar deze video. Laat weten wat je van dit soort video's vindt. Moet ik meer gewoon praten tegen je over games? Moet ik meer bundle-reviews doen? Een soort van Humble Gamer Geek Bundle. Maar dan hoef je er echt helemaal niks voor te betalen. Laat het weten in de comments. Abonneer natuurlijk op het kanaal. En ik spreek je hopelijk een volgende keer.